Ja, goedenavond, hier is weer Massa Positivo. De ontvoerde Ronald Maurits is in de Brabantse Drune weer vrijgelaten. Dit naar aanleiding van de kidnapping in Nunspeet afgelopen vrijdag jongstleden. De gemasterde mannen die vrijdag in Nunspeet een 53-jarige Ronald Maurits uit een Doornspijk, precies te zijn, ontvoerden, gaven zich uit voor politiemensen. De vier daders spraken Nederlands. In elk geval, een van hun heeft een blanke huidskleur. Dat heeft de politie dinsdagavond gezegd in het tv-programma Opsporing Verzocht. De ontvoering had vrijdag om 10:30 s'morgens plaats op de Oeneburgweg in Nunspeet. Urenlang was de gekidnapte financieel makelaar zoek. Om 21 uur kwam hij lopend aan bij zijn huis in Doornspijk. De politie maakt bekend dat Maurits op een afgelegen locatie in de buurt van de Brabantse Drune is vrijgelaten. Dat is op een ruime uur rijden van Nunspeet. De politie wil voor de veiligheid van het slachtoffer niet veel kwijt over wat er in de tussentijd met hem is gebeurd. Wel kan gezegd worden dat hij bedreigd is, aldus de politie. Het onderzoek richt zich onder meer op de mogelijke motieven van voor de ontvoering. Ook inventariseert de politie mogelijke camerabeelden van de plekken waar de daders zijn geweest. En dat zijn er nogal wat, aldus de politie. Allebei de ontvoering betrokken auto's zijn inmiddels terecht. De Mercedes van het slachtoffer werd maandag jongstleden aan het type teruggevonden in Putten. De zwarte BMW waarin de man werd ontvoerd, werd diezelfde avond brandend teruggevonden aan de Hertogstraat in de Brabantse Overlagel. De Mercedes Sprinter, die er ook bij was betrokken, van de ontvoerders bleek een half uur na de ontvoering leeg achter op een kapelplaats aan de Eperweg, langs de A28 bij Nunspeet, zijn aangetroffen. Massa Positivo, tot de volgende keer.